Bij Bloemenzaak Mooi met Bloemen zorgt een forse stijging in de verkoop. Het is echt explodeerd hier. Het had zo ontzettend druk geweest. De eerste 1-2 weken weer het nog redelijk normaal. En daarna weer het alle boeketjes, bezwaarje. Mensen zitten thuis werken. Dus we krijgen het gezellig meidje in het huis, gezellig meidje in de tuin. Dus het had gewoon echt heel druk geweest. Nu het coronavirus afzwakt, wordt het bij de Bloemenzaak al wat rustiger. Ja, het wordt wel rustiger. Ik vooral met bezwaarjen. Wat tijdens de echte coronapiek weer steeds maar weer wel 2 uur een bezwaarje na sluiting. En dat is nou net meer zo bot. Maar goed, het klantenkring had het voor u wel volle grutter maken. Dus we verwachten wel dat het echt drukker blijft als voor de corona. Ja. Ik ben hier de rest bloemengruthandel binnen de verhoringen in de verkoop. De allereerste weken toen was het heel lastig. Hè. Toen zakte de vraag heel wat voort. Vooral de eerste 14 dagen. En toen is er eigenlijk de importrozen en dergelijke. Dat kwam even stil te lezen omdat het vliegverkeer stil lag. Dus alle rozen en dergelijke uit Kenia en Zimbabwe. Dat ging even heel wat naar beneden. We gaan per lietse klantjes in Duitsland en die doen eigenlijk nog niks. Hè. Die staan op de markt, dat is heel lastig. Het grootste gedeelte is voor ons natuurlijk Nederland. Dat is de 3 noordelijke provincies, hoofdzakelijk. Is dat van Ter Apel tot Frinscher en van Lemmer tot Delfzijl. Dat is eigenlijk ons werkgebied. En daar hebben we de eerste 14 jaar les van gehad. En toen is het eigenlijk weer omheen gegaan en gewoon hartstikke druk geworden. Omdat mensen net bier kwamen komen koen, trof de coronacrisis bij bezwaargen erg populair. We hadden sinds kwart een webshop bij en mensen die letten wel echt heel prettig bezwaargen. Omdat ze, vooral naar oudere mensen, die ben natuurlijk een huis kluisterd. Nou, dat is eigenlijk wel heel wat extra west. Dus dat, vooral in het begin, dat normaliseert zich nou weer enigszins. Maar vooral met die highlights, met PSK, met Moederdag en dat soort dagen, werd het echt heel druk. Dus daar hebben we, die eerste 14 jaar hebben we een dip gehad, maar dat hebben we later eigenlijk wel best wel weer redelijk inhellen.